De zegen van God zij met jou. In het licht en het donker, Hij blijft je trouw. Elke stap van de weg die je gaat in zijn naam, zal Hij leiden in liefde, waar jij ook zult gaan. Dagteksten van zaterdag 11 maart 2023. Deuteronomium 11 vers 26 tot 28. Mozes zei, zie, ik houd u heden zegen en vloek voor. Zegen wanneer gij luistert naar de geboden van de Heere uw God, die ik u heden opleg. Maar vloek, indien gij niet luistert naar de geboden van de Heere uw God. Mozes zei, zie, ik houd u heden zegen en vloek voor. Zegen wanneer gij luistert naar de geboden van de Heere uw God, die ik u heden opleg. Maar vloek, indien gij niet luistert naar de geboden van de Heere uw God. Deuteronomium 11 vers 26 tot 28. Het leerwoord is gehaald uit Johannes 15 vers 10. Jezus zegt, indien gij mijn geboden bewaart, zult gij in mijn liefde blijven. Jezus zegt, indien gij mijn geboden bewaart, zult gij in mijn liefde blijven. Johannes 15, vers 10. Barmhartige God en Vader, onze dierbare Verlosser, liefdevolle God, wij danken U. Wij loven en prijzen U, omdat U zo van ons houdt en dat U ons leven wil zegenen. Dank U dat die zegeningen van U overeenstemmen met Uw karakter. Uw ja is altijd ja. U bent gisteren, heden en ook in de toekomst dezelfde. U maakt waar wat U belooft. Daarom kan U het kwaad niet zegenen, Heer. Geloofd en geprezen zij U voor deze openbaring. U heeft ons een vrije wil gegeven. Daarom vraagt U ons om een keus te maken. Deze keus geeft U aan rechtspersonen, aan naties, aan een ieder. U zegt in Uw woord dat rechtvaardigheid een natie verheft. Vandaar dat wij U niet alleen loven en prijzen om deze zekerheid, maar we komen voor Uw troon van genade met elke natie, met elke individu, met iedereen. En we smeken U om elk een schoon te wassen, te vergeven van elke schuld. En we vragen dat U ons gebruikt om niet alleen voor hen te bidden, dat ze eerlijk, oprecht en liefdevol en vol medelevend zijn. Maar we vragen U ook om zich af te keren van elke dwaling. Dat vragen we ook voor onszelf, o Heer, als wij dat voor hen vragen. Wij slaan onszelf niet op de borst, want wij zijn ook schuldig. Helpt U ons om samen met elke bidder, met elke gelovige hiervoor te bidden en te strijden, zodat Uw wil mag geschieden in de hemel en op aarde en dat Uw koninkrijk mag komen. Dank U dat U genade schenkt aan wie vergeving vragen en wie zich afkeren van elke dwaling. U bent niet om te kopen, Heer, en U zal ons nooit teleurstellen. Daarom brengen wij iedereen voor Uw genade troon en we komen zelf ook en we smeken dat elk van ons de keus maakt om door U gezegend te worden. Help ons om te wandelen in Uw licht, in Uw liefde en Uw vrede na te jagen, Vader. U die in al onze behoeften voorziet, mogen U wel geschieden, Heer. Help ook zo elk een die in nood is, elk een die geen uitkomst ziet, in welke situatie ze dan ook verkeren. Zij het ziekte, verdriet, eenzaamheid, onmacht, financiële nood, het gevoel niet goed genoeg te zijn, niet geaccepteerd te worden, er niet bij horen. Bij U hoort een ieder. U accepteert een ieder zoals we zijn. Maar U verlangt van ons dat wij veranderen. Dank U, Vader. We brengen een ieder die zit met relatieproblemen, met woede, met frustratie, met werkoverlast,
ontevredenheid en ook alles wat we niet genoemd hebben, brengen we voor uw troon van genade. En we weten dat u met uw geest al geweest bent, waar wij met ons verstand niet bij kunnen, wat wij niet kunnen begrijpen. We brengen ook de jarigen, een ieder, tot u die iets te vieren heeft. We willen blijven in uw liefde, zodat gij ook in ons kan blijven. Help ons, o machtige Heer en Heiland. Zalf onze hoofden met olie, Heer, en zegen ons in de naam van Koning Jezus. Amen, ja, amen. Ontvang nu de zegen van Heer. Durf te dromen, te leven, vertrouw op zijn stem. Vervuld met zijn geest, die je troost en